eerst is zo scherp gaan dat we menig zorgboer zei, hier kan je net aan voldaan. En daarmee zo'n prutte zorgplakken vervallen gaan. En dat is dus zwaar. De vereniging Bezin van zwargboeren in Noord-Nederland had kwartlien een bezwierbrief gestuurd aan het SDF. Reden daarvoor binnen oorscherpe kwaliteitsnormen, dat zwargboeren bij de onbesteging of voldwaan matten. De strengere normen waren enkele maanden pas bekend. En dan ben we vorst overrompelen. Toen dachten we nog, dit bedoelen ze zo nooit. Want ze wilden toch die zorgboeren net voortgaan. En nou blijkt dat ze het wel samen bedoelen. Vooral voor lietsere zwargboeren is het dreig om onder nieuwe normen van het SDF te voldwaan. Dat geldt ook voor Boetnuut in Oensjerk, dat onder meer lietschalige zwarg- en dijbesteging aan jonge Rijn biedt. We hadden het goed bestudeerd, want het is een heel pakket papier. En de eisen binnen zo ongelooflijk heeg dat je dat eigenlijk net meer onkennen. En wie dus het besluit nam om te zeggen van wie besteden maar net meer aan. Gevolg kan wezen dat gewoon jeugd van 1 januari zo net meer terjochten kan bij Boetnuut. Ik denk dat het ongeveer haast dat de helft van onze jeugdigen nog vallen onder het SDF. En er binnen gelukkig wat trajecten die het al eindigden. En ja, daar zitten nog een stickers 4 of 6 waarvoor we dus wel een oplossing ziekje moeten. Als de neet onder regels verhoort, verwacht de Grijs dat een soort zwargboeren de specialistische jeugdhelp vanuit het SDF kwijtraait. Dan zal er een heel soort plak voor jeugd verdwijnen. En dat is ook, als je door de zwargboeren hebt, het plak werd ben nou specifiek soms naar je op zoek binnen. Dus dat zal wel moeilijk worden dan. Bezin had tot nota nog geen reactie gekregen op de brief. De vereniging hoopt dat er nog wat onder strengere regels te dwaan is. We willen heel graag importeren met het SDF. Om te zien hoe komen we hieruit. Kunnen we een tussenmaatregel creëren, waardoor we tijd van praten krijgen. Hoe kunnen we zorgen dat de kwaliteitszorg die nu binnen wordt op zwargboerderijen gecontinueerd kan worden.